Wat als jou of een dierbare te krijgen met dementie? Waarmee dan besluiten nemen? Hoe jeelt, zorg of het huis? Het binnen vragen dat een protte mensen pas te laat doen nadenken. En onstaande Tiesdier zal notaris Becks in het Alzheimer Café te Dokkum over dit onderwerp praten. En hier is je nou bij u in de studio om direct over te praten. Goedemiddag, fijn dat je er bent, Frank. Dag Hanneke, goedemiddag. Fijn dat ik hier mag zijn. Ja. Nou, een goed onderwerp, denk ik. Wat was nou als eerste regel je als er kans is op dementie? Wees op tijd. Dat is eigenlijk het sleutelwoord. Kijk, want als je een diagnose hebt van dementie of wat vergevorderde dementie, dan ben je eigenlijk al te laat. Dus wees op tijd met het regelen van je zaken, notarieel bijvoorbeeld, met een levenstestament of met een testament. Want dan kun je eigenlijk, op het moment dat je nog goed bent, kun je de zaken wat gaan regelen voor als je zelf niet meer de dingen kunt regelen door middel van dementie, bijvoorbeeld. Ja, en dan neemt het al levenstestament. Een soort mensen die hel je het trokken waar. Het levenstestament en testament. Wat Klopt. is het verschil? Klopt. Het testament kennen we in principe allemaal wel. Testament komt in werking op het moment dat je komt te overlijden. Daarin leg je vast wat er met je vermogen moet gaan gebeuren. Bijvoorbeeld als je een partner hebt, een langslevende bescherming. En hoe je dan omgaat met de kinderen. Bijvoorbeeld dat die pas aan bod komen op het moment dat de laatste komt te overlijden. Dus dat is een testament. Ze hebben de naamgeving eigenlijk wat lastig gemaakt. Levenstestament. Ik hou altijd maar vast aan het woordje leven. Dat is voor iets tijdens je leven. Eigenlijk zeg je daarin van, goh, als ik het zelf niet helemaal goed meer weet. Of als ik het nog wel weet, geef ik een volmacht bijvoorbeeld aan mijn partner of mijn echtgenote. Om dingen voor mij te regelen als ik dat niet meer wil of niet meer kan. Dus levenstestament, woordje leven is voor tijdens je leven. Ah, nou helder. Ja. En waar mij de besluiten nemen hoe yield en eigendommen als iemand dat zelfs net meer kan? Dat bepaal je helemaal zelf in je levenstestament. Okay. Dus stel als je je wil niet meer zelf goed kunt bepalen. Dus je bent eigenlijk wilsonbekwaam. Dan heeft de wet wel een vangnet. Dat heet dan kom je onder bewind te staan. Dan wordt er door de rechter, dat is eigenlijk een voorziening die in de wet staat. Dus dan zegt de rechter van nou, ik benoem een bewindvoerder. Kan de partner zijn of een professional bijvoorbeeld. Maar dat betekent wel dat de rechter graag wil weten hoe dat allemaal gaat. Dat het goed gaat met diegene die onder bewind staat. Omdat hij het zelf niet meer kan. Dus dan moet je ieder jaar rekening en verantwoording afleggen aan zo'n rechter. En als je bepaalde beslissingen wilt nemen, verkoop, huis, dat soort zaken. Dan moet je toestemming hebben van de rechter. Dus met andere woorden, je hebt die wettelijke basis wel. Alleen die is wat star. Die is op zich goed. Maar als je het zelf kunt beslissen, kun je het beste zelf in een levenstestament bepalen hoe jij het zelf graag wilt hebben. Ah, helder, ja. En hoe is de volmacht regelen? Staat ook eigenlijk, ja, het levenstestament is eigenlijk ook een volmacht. Okay. Daarin kun je dus bijvoorbeeld zeggen van nou, alleen het is altijd wel belangrijk om daar goed over na te denken en ook goed te overleggen, bijvoorbeeld met een notaris, want die maakt die levenstestamenten op. Het valt mensen in die zin ook altijd wel een beetje tegen, omdat het wat ingewikkeld is. Kijk, het woord is heel makkelijk, testament of levenstestament. Maar eigenlijk ga je samen met de notaris kijken, hoe ziet mijn leven eruit? Wat wil ik graag regelen? Wat moet er geregeld worden? Heb je een partner? Heb je kinderen? Of heb je ze juist niet? Wie gaat dan die zaken voor jou regelen? Precies. En stel als je een gezin hebt en het gaat allemaal goed met elkaar, dan gaat het eigenlijk wat makkelijker. Vaak maken we dan een volmacht over en weer voor de partners. Dat je eigenlijk alles kunt doen namens elkaar, zoals je het zelf samen ook altijd hebt gedaan. Aha. Maar kijk, als je een vreemde gaat benoemen in je levenstestament, moet je dat wel met waarborgen omkleden. Want je ziet wel eens ouderen misbruik en dat soort zaken. Ja. Dus dat is lastig. Dus daar moet je eigenlijk van tevoren al over na gaan denken. Samen met de notaris kunnen we wat hulp geven. Wie geeft je de macht om bepaalde dingen te doen? Moet er een toezicht uitgeoefend worden, een toezichthouder? Dat is in sommige gevallen is dat gewoon wel verstandig. Om te kijken van, loopt het allemaal wel goed? Maar voor de normale situaties, maar ja, je kunt zeggen, kind A doet bepaalde zaken voor mij, kind B doet dit. En ze houden elkaar wat in de gaten. Maar het is dus niet zo makkelijk. Maar dus daarom is het ook altijd verstandig om daar op tijd bij te zijn.
En niet meer op het allerlaatste moment. Want als wij denken van, goh, kan iemand dat nog wel helemaal goed overzien? Want het is namelijk niet makkelijk. Het is moeilijk. Het is moeilijke materie. Ja. Je moet nadenken over dingen. Dus hoe eerder dat je daarbij bent, hoe beter dat is. Ja, snap ik. Ja. Want nog even weer omkomen op het feit van... wat er als er niet het regelen is? Dan had het hoe dat vangnet. Hoe bedoel je dat? Nou stel, ik kreeg dementie, maar ik ga niks regelen. Ja. Wat gebeurt er dan? In principe... hoe moet je dat eigenlijk zeggen? Iedere situatie is weer op zichzelf staand. Dus voor iedere situatie moet je kijken... wat kan iemand nog en wat moet er gebeuren? Kijk, het is tegenwoordig wel zo... mensen blijven steeds langer thuis. Ja. Dus moet je kijken van... wordt er geholpen met hulp in de huishouding? Kunnen de basisdingen geregeld worden? Maar moet er iets financieels gebeuren? En dan zeggen de banken ook vaak van... goh, wij willen weten dat wat iemand wil regelen... bijvoorbeeld een volmacht bij de bank... dat de bank ook wat ingedekt is... en dat je zeker weet dat iemand weet wat hij verklaart. Nou zijn wij notaris, wij zijn natuurlijk ook geen medici. Dat zijn wij niet. Nee. Dus als wij hebben natuurlijk wel onze draaiboeken... en we doen dat natuurlijk vaker om te kijken of iemand snapt wat wij zeggen. Dus stel je controlevragen. Over 5 minuten vraag je nog even... goh, wat hebben we net besproken? Allemaal dat soort dingen. En als wij dat niet helemaal goed kunnen beoordelen... of dat goed begrepen wordt door de mensen... kunnen we altijd nog een gespecialiseerd iemand vragen... kom eens even kijken van... begrijpen de mensen wat ze aan het doen zijn, bij wijze van spreken. Wat ze verklaren. Kijk, want dat moet je natuurlijk wel zeker weten. Ja, snap ik. Ja. Ik had nog heel veel vragen, maar we ben helaas onder het einde van het interview heel laat. Ik zal even zien. Ik ga als laatste vraag nog. Ja, wat is nou een ding waarvan zij dat elke niet dat je het nog regelen je maar te zoeken? Kijk, we weten allemaal wel van als er iets met de auto aan de hand is... dat je onderhoud moet plegen. Dus bijvoorbeeld een APK-keuring, dat is wettelijk verplicht. Notarieel gezien voor je leven, testament, levenstestament, schenkingen... dat soort zaken, is het ook wel belangrijk... om dat af en toe even te laten checken bij de notaris. Notarissen, we hebben eigenlijk een soort gratis APK, heet dat. Je kunt altijd even bij ons op kantoor komen... wees welkom om even te zien van... is alles in orde, moet er nog wat gebeuren... en dan komen al die onderwerpen aan bod. Dus ik zou zeggen van... laat dat niet te lang wachten. Stap gewoon eens bij de notaris naar binnen... want dan kunnen we je helpen. En ook op ideeën brengen om bepaalde dingen te regelen bijvoorbeeld. Ja, dus dat zou eigenlijk mijn advies zijn. Want dan kunnen we even zien van... hoe loopt het? En met name ook voor dat levenstestament. En tot niks verplicht, komt er niks uit. Allemaal goed. Maar dan ben je in elk geval... goed geadviseerd en heb je de mogelijkheden overzien. Ja, nou tegen dank dat je weer eens in de studio kwam. Graag gedaan, ook dankjewel. Ja, en hoe is het in de tientje dan best dus zien dat ik hem in de waard bent om jou te achten. En dat klopt. dan kunnen mensen daar vragen stellen. Zeker, ja hoor. Oké, dank u wel.